Goed, muzikanten in SP. Men heeft mij gevraagd om voor de website demuzikant.be een aantal tips te geven als ervaren rot naar beginnende muzikanten toe. Mijn naam is Geert Buts, Boetsie voor de vrienden en beter bekend onder de artiestennaam Boetsen zelf, waaronder ik onder andere solo opereer. Ik doe vooral een combinatie van akoestische drums en elektronica, die ik meestal ook zelf opneem en produce. Maar ik heb ook in bands gespeeld als drummer, waarvan de bekende waarschijnlijk die anarchistische Amontunterhaltung zijn Douw en Kapitein Minocchio. Ook met Greg Ward van Deus heb ik A Clean Kitchen is a Happy Kitchen gedaan, maar al hele grillige, snedige, abstracte gitaar ook met jazz-invloeden. Momenteel vooral actief bij Zool, eigenlijk een solo-project van Gerry Verguld van Aroma di Amor, maar die ik soms bijsta met in de studio met drums op te nemen of ook live als duo of als full band met 5. Verder ook nog The Wild Century, psychedelische 60s rock, garage rock met Stovepipe en ook terug actief met mijn punkband van 30 jaar geleden, Scoundrels. Maar ook dus ja, solo en veel improvisatie. Ik heb net de COVID-collab gemaakt in de lockdown, waar ik dan via internet aan filesharing deed met bevriende muzikanten. En dan hier thuis alles liet samenkomen en mixen en produceren. Op cassette uitgebracht en ook online. Ik ben overigens te vinden op de muzikant.be onder de naam Boetsen zelf. Dus check het maar eens uit. Men heeft dus gevraagd om tips te geven. En als jullie op zoek zijn naar tips om zo snel mogelijk commercieel door te breken, dan kan ik jullie niet helpen. We leven in een tijd waar inderdaad popmuziek nogal pregefabriceerd is en nogal plastiek en fake zelfs. En ja, dat is ook de muziek die mij totaal niet interesseert. Ik ben op zoek naar dingen die me raken, dingen waar daar eigenheid en persoonlijkheid in zit. En uiteindelijk is dat ook de muziek die wat mij betreft blijft bovendrijven. Ik denk dat we die pregefabriceerde, gekneden rocksterretjes, daar gaan we over 30 jaar niks meer van horen. Terwijl dat de allergrootste der aarde, in mijn ogen, mensen als Jimi Hendrix, John Coltrane, Captain Beefheart, Nina Simone, noem maar op, Michael Jackson zelfs, Prince. Dat zijn degenen die ook persoonlijkheid in hun muziek staken, grenzen hebben opgezocht, hun eigen grenzen, hun eigen beperkingen hebben opgezocht. Dat is ook iets wat je dan doet als je vaak improviseert, zoals ik doe, is op zoek gaan naar de gezamenlijke taal van muziek. Onvoorbereid op een podium stappen en niet weten wat je gaat doen, dan moet je vooral luisteren en aanvoelen wat de andere denkt of voelt. En dat is de meest eerlijke, directe vorm van muziek maken. Waarbij dan inderdaad vooral het gevoel en de taal, de gemeenschappelijke taal van muziek, tot uiting komt. En ik denk dat een evolutie als muzikant zeer belangrijk is om op zoek te gaan naar wat je kan doen met je eigen beperkingen. Je kan blijven oefenen tot je de beste gitarist ter wereld bent, maar je kan ook met je beperkingen aan de slag en daar proberen iets eigen mee te doen. Een van de mooiste voorbeelden, een van mijn grote voorbeelden wat dat betreft is de Nederlandse punkband De X, die al 40 jaar meedraaien en zichzelf constant blijven eruit vinden. Vraagt aan de gitaristen niet om Led Zeppelin na te spelen, want dat kunnen ze niet. Maar wat dat die uit hun gitaar halen met hun beperkingen, met de 3 à 4 akkoorden die ze kennen, is fenomenaal. Ze doen ook heel veel samenwerkingen met muzikanten van over heel de wereld. En op die manier en ook wereldmuziek in hun muziek integreren. Op zoek gaan naar nieuwe klanken. Constant die zoektocht van de drang naar vernieuwing, naar iets fris dat je nog niet gehoord hebt, iets dat je verrast. En dat is iets waar ik mezelf ook heel hard in kan vinden. Dan op zoek te gaan naar
Ja, het verrassingselement. En dat is voor mij dan ook heel belangrijk in mijn evolutie als muzikant om daar naar op zoek te gaan. Dus durf te experimenteren, durf van de platgetreden paden af te wijken en durf vooral jezelf zijn. En wat dat betreft wil ik dan graag afsluiten met de quote van de fabuleuze Beastie Boys, die ooit gezongen hebben in een van hun nummers: Be true to yourself and you will never fall. Bedankt voor het kijken en hopelijk had je er iets aan. Bedankt.